Zo komt de Antilleflat eraan stuiten. Strakke galerijen die op een stevig fundament van stiel en beton verankeren binnen. Joet is na een lange sloopperiode een begin maken met de nieuwe galerijen. Dit is wel een moment dat we echt het werk weer in het zicht brengen. En dat de mensen ook weer zien kunnen van nou ja, er gebeurt nou eindelijk weer wat. Want er had een hele tijd een steiger omheen staan. En nu gaan we echt de hecht in. En over 2 weken dan zit deze hele galerij er weer voor. Eind mei rekken terug betonrot een galerij los en die kwam naar onder een ta. Zo'n die tijd wen het er net hier meer in de flat. Maar deze nieuwe constructie is de flat een stuk veiliger als voor het ongeluk. Op die stielconstructie komen we naar je betonvleerden. En zo is ze laag voor laag omheen naar boven toe. En dat zit vast onder flat? Ja, op de oude, waar oude vleerden zitten, daar binnen bevestigingspunten maken. En daar wordt de stielconstructie om vastzetten. Is dit een stuk veiliger? Dit is een stuk veiliger, ja. De gemeente Leeuwarden wil de Antilleflat op de gemeentelijke monumentenlist zetten. Bij het ontwerp is daar rekening mee houden en dat smiet geen problemen op. De gemeente had zo'n van de trappenhuizen ben heel erg sprekend voor dit ontwerp. En de nieuwe stielconstructie had daar geen invloed op. De bewoners kunnen op 5 december haar huis weer in.